Voilà, beste mensen, het is vandaag 25 juli 2018, 7 uur 's morgens. Het heeft deze nacht iets geregend. Eindelijk wat regen. Momenteel zijn er ook nog wat regendruppels hier in Zeeuws-Vlaanderen. Vandaag ga ik even een kijkje gaan nemen naar het dorp Zaamslag, hier in Zeeuws-Vlaanderen. Hier op de rechterkant nog een stuk van Vogelwaarde. Ziet men al dus dat hier een boer bezig is met zijn tractor zijn waterinstallatie hier aan het klaarzetten om verder dus het terrein te besproeien. Dus hier 's morgens passeert ook de bus 10 van Hulst, van Terneuzen busstation naar Hulst busstation. Dus 1 bus per uur. We hebben hier een prachtig beeld van de hoofdbaan, dus hier aan de linkerkant richting Hulst. En aan de rechterkant richting Terneuzen. Dus Zaamslag ligt gewoon op die hoofdbaan, dus de hoofdbaan van Hulst naar Terneuzen. Dus je hebt dus Hulst, Vogelwaarde, Zaamslag, Terneuzen. Dus nu ga ik verder richting Zaamslag. Er zijn toch veel mensen die fiets nemen 's morgens. Dus natuurlijk met de perfecte fietspaden hier is dat ideaal. Dus ik kom hier binnen in het begin van Zaamslag. Dus Zaamslag heeft iets van meer dan 2800 bewoners. Volgens de cijfers van 2015. En Zaamslag hangt dus af van de gemeente Terneuzen. Dus Terneuzen zelf ligt hier op een 4-tal kilometer van Zaamslag, dus het is allemaal wel dichtbij. En als je de Zaamslag binnenkomt, dan zie je al direct dat hier verschillende commerciële zaken zijn. Hier een garage. Dan zie ik hier autobedrijf Verschelling. Voilà, hier het ingang van het dorp. Hier aan de linkerkant zie ik nog een andere garage. Dus altijd wel nuttig. En dan hier in de binnenstad leek het wel heel gezellig. Je hebt hier op de hoek een bakkerij. Je hebt daar een café. Een Spar heb ik gelezen die al open is vanaf 8 uur 's morgens tot 20 uur 's avonds. Dat is toch wel ideaal. En dan ook een apotheek afhaalpunt zie ik daar. Een bankautomaat, want dat is ook een probleem hier in Zeeland om nog een bankautomaat te vinden. Kledingwinkels. Daar een regiobank. Hier ook een kledingzaak. Ik vermoed dat dat een kledingzaak is met een webshop. Redelijk bekend. Schoenwinkel. Hier ook nog een kapperszaak.
Hier zien we ook nog een bakkerij. Ook nog kledingzaken en zo verder. Het is wel geweldig als men ziet het dorp hier op zichzelf en die gezelligheid hier op dat plein. Hier is er ook dus een kerktoren in het midden van het plein. Dat is wel fantastisch. Hè? Dat levert toch wel de gezelligheid op als je hier binnenkomt. Je hebt hier al die commerciële zaken. En hier heb je dan ook het punt hier van Zorgzaam. En aan de rechterkant de dokterspraktijk hier van de regio. Dus hier zijn de dokters dus van Zaamslag. En dus de regio dus die verbonden is tot die huisarts. Ook prachtig hier die straten. Moet dat hier een keer zien, die hagen en zo. Dat is toch wel uniek. Ik ga nog eventjes kijken hier rond Zaamslag wat dat men hier heeft. Allee, verder door het dorp hier. Ja, hier ben ik op een dood eind. Ik zie hier dat er hier dus ook wel heel leuke wandelroutes moeten zijn. Ja, je hebt hier ook verschillende infoborden, heb ik al gezien, over het dorp. Torenberg, hoofdburcht van het kasteel van Zaamslag. Dat is zeer interessant om dat een keer te lezen, ook op internet. En hier de informatie. Dus die Zaamslag straalt toch wel een heel mooi dorp uit, als je dat ziet. Als je hier in Zaamslag binnenkomt. Ik ben hier even tot het eindpunt van Zaamslag gereden. En het is namelijk zo, als je in het dorp binnenkomt, heb je de indruk dat Zaamslag heel klein is. Dus door die kerktoren, die commerciële gelegenheden rond die kerk en zo. Maar als je dan even kijkt naar de breedte van Zaamslag, het is toch wel redelijk groot. Ik ben hier nu op een eindpunt. Dus een andere ingang, laten we zeggen, van Zaamslag. Dus toch eventjes om te tonen de breedte van dat dorp tot het centrum. Ja, en hier heb ik toch gezien dat er waren ook veel woningen te koop, maar die zijn al direct verkocht. Er stonden overal woningen verkocht, dus ik zie hier toch wel dat er toch redelijk veel beweging is. De streek is altijd prachtig, rond iedere dorp, die weiden, die boeren die bezig zijn, het is allemaal prachtig. Nou, laten we zeggen hier een street view van een eindpunt tot het centrum. Ja, het fietspad is hier wel even niet duidelijk. Ja, hier is blijkbaar het fietspad nog direct verbonden met de weg. Ja, dat is ook normaal hier, dat is een, laten we zeggen, een binnenweg van een dorp. Dus je ziet hier toch wel duidelijk die breedte van het dorp. Ook nog de andere kant is zo.
kan het hier zien, dus te koop, maar ook dus veel verkocht natuurlijk. Hier heb je ook een zaak. Slaapcomfort Rademakers, dat is ook blijkbaar iets. En hier terug aan het centrale plein. Een pracht van een plein. Je kan hier gewoon rondwandelen. Met die commerciële gelegenheden hier rond. Dat is toch wel echt allemaal mooi. Hè? Even kijken nog naar de mobiliteit hier. Hier de bushaltes richting Terneuzen. Bushalte richting Hulst. Natuurlijk terug de bus 10 hier, zoals in de andere dorpen. Dus we hebben hier in de week vanaf half 6 tot half 7 tot Kloosterzande. Dus het is allemaal hetzelfde probleem. Dat is één zelfde lijn, die bus 10. Dus in het weekend, ja, rijdt je enkel tot Kloosterzande, dus geen mogelijkheid om naar huis te gaan. En natuurlijk op zon- en feestdagen rijdt hij niet, dus het is hetzelfde probleem zoals overal. Die bus 10 rijdt niet meer door, zoals vroeger, tot 22 uur naar Hulst of Terneuzen, dus men is volledig geïsoleerd. Dus opnieuw, het minpunt is dat openbaar vervoer hier. Het is nu ongeveer 8 uur 's morgens. Je ziet toch wel een beetje beweging hier in die stad. Natuurlijk hier die baan, dat sluit aan op de hoofdweg hier tussen, laten we zeggen, Hulst, de Vogelwaarde, Terneuzen. Dus het kan hier wel redelijk druk zijn op die baan. Voilà, en hier nog even uit het plein hier, het zicht op autodeputter.nl. Ja, dat is toch wel een geweldige zaak, ook wel uitzonderlijk dat er 2 garages in eigenlijk een klein dorp zijn. Maar bon, dat is natuurlijk wel interessant om snel je wagen te onderhouden. Voilà, het is ondertussen 8 uur 's morgens. Ik heb even hier mijn fiets gezet. En nog even snel dat sparen voor iets dat ik nog nodig heb voor huis. Dat is wel leuk als de winkel open gaat om 8 uur natuurlijk. Goedendag. Even voor. Goedendag. Hoi. Goedendag. Is hier toevallig Frans brood, mevrouw? Sorry? Frans brood. Nee. En zijn dat geen Frans brood toevallig dat hier, of zijn dat gewone brood? We Ja. zijn gewoon Ah, maar... of wilt u stokbrood? Ah, het is dat ik bedoel, stokbrood, ja. Goed. Ja, oké. Ja, dank je. Ja, de juiste benaming is stokbrood, hè.
Dankjewel, bedankt. Dank u. Olijfolie nog zoeken. Wacht, dat ga ik hier niet vinden. Hè. Olijfolie. Hier. Gewoon olijfolie. Voilà, ik ben net uit de Spar met het Frans brood, olijfolie. Dus terug even naar de fiets. Ja, Zaamslag is toch wel een pracht van een dorp. Maar als je ziet de mogelijkheden om 's morgens om 8 uur naar de winkel te gaan. Je hebt daar het brood, alles wat je nodig hebt. En dan ook ja, de mobiliteit, ja, als je met de wagen hier bent naar Terneuzen. Dus dat gaat denk ik een tiental minuten. Maar het blijft terug het probleem als je met verschillende gezinsleden bent en je hebt één wagen, heb je terug dat probleem dat je geïsoleerd bent. Natuurlijk heb je hier wel die bus om 5:30, de bus 10, maar terug 's avonds, ik zeg na 18 uur uit Terneuzen of uit Hulst heb je het zitten, kan je niet meer naar huis. Dus terug de optie van die taxi te nemen en zo. Of die haltetaxi, dat maakt het zo moeilijk. Dus moest die bus kunnen terugkeren tot 22 uur 's avonds, zou het voor iedereen natuurlijk perfect zijn. Ik ga nog even naar de andere kant hier van Zaamslag. Voilà, dat is dus verder op de weg, de hoofdweg richting Terneuzen. Ik ben nog altijd hier in Zaamslag. En hier heb je ook een bekende makelaar, Reham. Dat is hier ook gelegen in Zaamslag. Ik zie ook dat de meeste woningen hier die te koop staan ook zijn affiche dragen. Dus er is toch wel echt leven in die Zaamslag. Ik zie hier ook dat er nog heel wat bedrijven zijn hier. Er staat hier wel geen affiche welke bedrijven, maar je ziet toch wel voldoende beweging. En hier heb je dan ook nog een kerk hier van Zaamslag die nog in gebruik is. Want ik zeg, de meeste kerken zijn toch niet meer in gebruik, oftewel 1 op de 2. En nog even hier de doorweg naar Terneuzen, dus ik ben nog altijd in Zaamslag. Er zijn vele huisjes die te koop staan, hier ook te koop, Reham. Het ziet er allemaal wel gezellig uit. Zo'n hoekwoning hier, het landschap, de hoofdbaan. Maar ja, in die moderne tijd heeft men mobiliteit nodig en dat is het grootste probleem. Want als je echt vooruit wilt en man en vrouw werken, of je partner werkt, moet je toch wel vlot tot die locatie kunnen komen en ook nog terug naar huis. Dat is natuurlijk het grote probleem. Op de eerste plaats, kijk ik ook zelf, de mobiliteit is alles goed toegankelijk. En dan pas ja, naar de rest van de woning. Ik zie daar ook hier in de verte nog blijkbaar appartementsgebouwen. Ik ga daar nog even naartoe rijden. Ook die nog afhangen van Zaamslag. En ja, hier aan de andere kant, want er zijn verschillende ingangspunten van Zaamslag. Is hier wel dus een affiche. Zaamslag 850 jaar van 1163-2013. Ja, dat toen 850 jaar was. Dat is wel prachtig. Ja, ik ben hier momenteel aan de Weststraat. Dus het is alleszins niet duidelijk hoe ik daar raak aan die nieuwe gebouwen. Het is hier vol met doodlopende straten. Toch even nog kijken langs die kant. Ja, dat is hier nog een serieus doolhof hier in die Zaamslag.
blijkbaar hier. Dan ga ik eventjes kijken wat dat hier is. Ja, als je even weg bent van het centrum, lijkt het toch altijd een boerengat zo. Hè. Zorgcentrum, de Molenhof gemeenschapscentrum. Dat zou iets zijn voor de ouderen. Hier ook iets, ontmoetingscentrum Het Veer. Ah, en hier heb je die nieuwe woningen, heb ik gelezen, van Woongoed. Die liggen hier. Want die liggen wel redelijk ver van het centrum. En dat is een nieuwe stijl. Natuurlijk, die nieuwe woningen, het lijkt wel allemaal modern en zo, maar de gezelligheid en de charme van zo'n Hollands woningje, zo'n klein huisje, is toch wel mooier dan die blokken natuurlijk hier. Ja, men is hier echt op een eindpunt van Zaamslag. En hier is men in de Wilhelminastraat. Terug met die woningen hier van Woongoed. Natuurlijk hebben de meeste van die woningen wel zijn... alle voorzieningen, alles dat nieuw is wel aangepast. Maar natuurlijk die gezelligheid van die oudere woningen, of die woningen die niet allemaal op hetzelfde lijken, is natuurlijk wel leuk. Hè. Als je ziet sommige huisjes daar in Zaamslag, is ook echt mooi gezellig. Dat je zelf zo kan aanpassen met een unieke stijl. En hier heb je blijkbaar de oudere woning, misschien ook van Woongoed. Ja, in Nederland is het meestal zo dat je in ieder dorp bij wijze van spreken zo van de woonblokken aanwezig hebt die allemaal op hetzelfde lijken. Hier ben ik in de Puntstraat. Ja, en het is opnieuw aan het regenen, dus goed nieuws voor de boeren. Allee, voor iedereen eigenlijk, want met die droogte is het soms ook wel lastig de dag door te brengen. Dat is hier allemaal goed ingesloten. Voilà, ondertussen is het hier serieus aan het regenen, dus geweldig. De regen is er terug. Ja, mijn opinie over Zaamslag, ik vind het gewoon een heel gezellig dorp. En als je daar binnenkomt, de mogelijkheden ziet van de commerciële activiteiten. En ook er is al snel leven, de winkel gaat open om 8 uur. Je ziet de mensen buiten gaan, er is echt beweging. Het is echt super gezellig, natuurlijk, voor mezelf bijvoorbeeld en voor vele andere mensen op het gebied van mobiliteit. Als je dan niet gewoon bent van opgegroeid te zijn in Zaamslag of hier in Zeeland, dan is het toch wel weer een negatief punt, die mobiliteit. Ik zeg, je kan om 5:30
kan je met de bus naar Hulst, naar Terneuzen. Maar s'avonds, dus vanuit Hulst, na 18 uur, heb je geen bus niet meer. Ook in het weekend rijden de bussen niet de zaterdag en zondag. Hier naar Zaamslag, naar Kloosterzande, Vogelwaarde. Dus kom je net aan, even na 18 uur, moet je een haltetaxi bestellen. Je moet er altijd 1,5 uur op wachten. En die haltetaxi mag maar eenmaal rijden per uur. Dus dat maakt, als je de bus mist van 6 uur, heb je de haltetaxi om 8 uur. Ben hier uiteindelijk 20 naar 8. Dat is niet te doen. En dat is natuurlijk het jammer van de zaak. Het is allemaal mooi wonen, mooie streek, prachtige mogelijkheden hier. Maar het transport. Ik zeg, als je geen 2 auto's hebt, ja, dan moet je echt gaan wonen waar er een treinstation is, waar er een bus is die rijdt tot 22 uur, laten we zeggen. Nee, maar echt de Zaamslag, het is prachtig. Het geeft geschiedenis. Het is echt mooi. Ja, de geschiedenis is ook niet duidelijk daar. Als je binnenkomt, heb je aan de ene kant heb je geen infobord, de andere kant geeft wel een bord. Dan ook kom je toevallig op die infoborden in het dorp zelf. Dat is niet zo duidelijk, maar bon, het is wel leuk. Ik zal het zeker nog even nalezen op het internet. Ik vind het toch altijd prachtig als er dorpen zijn die een verhaal uitstralen, van een bepaalde geschiedenis komen. Het is gewoon geweldig. Voilà. Dat was mijn trip even door Zaamslag hier in Zeeuws-Vlaanderen.